Goedemorgen, goedemiddag, goedenavond. Kies wat het beste bij je past en welkom bij de opleiding Technische Natuurkunde. Ik ben Ron Smit, ik ben de opleidingsdirecteur van deze mooie opleiding en ik mag je hier welkom heten vandaag bij de studiekeuzecheck. Waarvoor doen we dat eigenlijk, een studiekeuzecheck? Nou, een studiekeuzecheck is eigenlijk gewoon de laatste check voordat je besluit inderdaad met deze studie te gaan beginnen. Het is nogal een verandering van de middelbare school naar de universiteit en naar deze opleiding. En we willen je een idee geven voor wat dat is, zodat jij kan bepalen of dit inderdaad de juiste keuze is of niet. Dat betekent dat we vandaag een eerlijk verhaal willen vertellen. Dus we zijn niet gericht op fantastische explosies en proeven met vervloeibare stikstof en zwarte gaten en dat soort dingen. Want dat is niet wat we hier elke dag aan het doen zijn. We zijn hier gewoon bezig met alle natuurkunde, ook natuurkunde die niet meteen spectaculair lijkt, omdat we alle natuurkunde willen begrijpen. Dus vandaag niet alles mogelijk, niet spectaculair, maar juist gewoon alledaags eigenlijk. En wel eerlijk, een serieus verhaal, waardoor jij een goed beeld krijgt wat deze opleiding nou precies inhoudt. Ja, nou je hebt nu voor deze opleiding gekozen, je staat ingeschreven, anders dan zou je dit niet doen. Maar hoe weet je nou eigenlijk of dat de juiste keuze is? Dat is heel lastig om dat te bepalen. En er zijn mensen die daar onderzoek naar doen. Die onderzoeken hoe je als mens zo goed mogelijk een keuze kan maken. Nou, daar kunnen we eindeloos over praten, maar wat ons betreft moet je jezelf 3 vragen stellen bij deze studiekeuzecheck. De eerste vraag is, sluit het aan bij mijn kennis? Heb ik genoeg geleerd om mee te kunnen? Dat wil niet zeggen dat je alles wat je vandaag te horen krijgt, de komende dagen als je het wat langer over doet, dat je dat allemaal in één keer moet begrijpen en allemaal in één keer moet doorzien. Nee, maar je moet het wel het idee hebben, oh ja, wat ik tot nu toe geleerd heb, sluit goed aan bij de kennis die hier wordt aangeboden. En dan is de tweede vraag, vind je het leuk? Ja, natuurlijk. Je moet je studie leuk vinden. Anders zijn 3 jaar heel erg lang. Dus ja, vind je het leuk? Vind je het spannend? Maar ook, als het nou niet meer zo leuk is en het wordt lastiger, en dat punt komt hoor, want 3 jaar is een lange periode, ga je dan volhouden? Ja? Ik heb mijn boek heus ook wel eens in frustratie in de hoek van de kamer gegooid en gedacht, ik leer het nooit. Maar bij mij duurde het nooit lang en dan ging het weer kriebelen. Dan pakte ik het boek weer op omdat ik het wilde weten. Heb je dat? Dat is een goede indicatie dat deze opleiding inderdaad bij je past. Dus dat gaan we proberen te achterhalen met dit programma. Dit programma wat je hier aanbiedt. Nou, je kan dat plannen op de manier zoals je wil. Hè. Je hebt ruim de tijd, een periode de tijd om dit programma te doorlopen. Maar het bestaat uit een aantal stappen. Ten eerste hebben we de welkom, wat ik je nu geef, maar ook een welkom van onze studievereniging die bijvoorbeeld over een eerstejaarsweekend praat. Daarna komt er een hoorcollege wiskunde. Dat is een video van 1 uur, waarbij een echte wiskundedocent van onze opleiding een onderwerp komt uitleggen. Het is op het niveau en van het type onderwerpen zoals je die hier krijgt. Neem ook echt een pen en papier of een laptop of wat jij prettig vindt om aantekeningen te maken bij dat hoorcollege, want je hebt die stof nodig om daarna aan een werkcollege wiskunde te werken, want daar krijg je de opgaves erover. Geef jezelf wel even pauze, hè, want het duurt allemaal best wel lang. Dus neem even een kwartiertje of zoiets, wat jij wil, om even uit tot rust te komen, voordat je met je werkcollege wiskunde aan de slag gaat en een opgave probeert te maken. Nou, als je dan met wiskunde klaar bent en de opgave geprobeerd hebt, je hoeft ze echt niet allemaal af te hebben. Het gaat erom dat je echt even serieus 1,5 uur gaat zitten om het te proberen. En waar je bent dan, daar ben je en klaar. Je hoeft het niet af te maken, gewoon als je 1,5 uur serieus gewerkt hebt, is dat voldoende. Dan ga je daarna, met natuurlijk weer een pauze, beginnen aan het hoorcollege natuurkunde. Dan krijg je een andere docent, dat is een van de docenten van onze natuurkundeopleiding, en die gaat dan in 1 uur iets uitleggen van de natuurkunde. En vervolgens, ook weer met een pauze, doe het, of de volgende dag als je wil, doe je het werkcollege natuurkunde, ga je weer opgaven maken. Ook daar geldt, doe het serieus, ga er 1,5 uur voor zitten, maar probeer het niet allemaal af te krijgen, daar gaat het helemaal niet om. En dan ronden we af met een reflectie, waarbij je eens even terugkijkt, hoe ging dit nou? Wat vond ik ervan? Past dit nou bij mij of niet? Want dat is de belangrijke vraag die we willen beantwoorden, niet zozeer al die wiskunde en die natuurkunde.
Betekent dus dat het totale programma wat hier voor je klaar staat, iets meer dan 7 uur beslaat. Dus die kan je nu alvast gaan plannen. Even kijken, wanneer doe je die uren, wanneer neem je de tijd voor en wanneer doe je wat. Kijk daar rustig naar en doe het op jouw manier. Dat is helemaal in orde. Waarom doen we dit programma dan eigenlijk zo? Nou, om die vragen te beantwoorden. Bij het hoorcollege wiskunde kan je bijvoorbeeld zelf vragen, sluit deze wiskunde aan bij mijn kennis? Het moet een beetje nieuw zijn voor je, zoals je het nog niet eerder gezien hebt, maar het moet wel begrijpelijk zijn, min of meer. Je moet erbij kunnen van de kennis die je nu al hebt. En bij dat werkcollege, ja, weet je, een hoorcollege luisteren naar iemand anders en dan denken, oh ja, dit is logisch, oh ja, dat begrijp ik. Dat is vrij makkelijk. Maar om jezelf werkelijk te zetten tot het maken van opgaven en dan ook werkelijk te kijken of je het begrepen hebt, dat geeft je pas informatie of je de stof werkelijk beheerst. Luisteren is makkelijk, opgaven maken is een stuk moeilijker en daarom laten we je dat doen. Dan de natuurkunde, want ja, dit is een natuurkundeopleiding. Dus vind je dat leuk? Die vraag kan je dan echt goed beantwoorden. Een heel alledaags natuurkundig onderwerp, maar op onze manier uitgelegd. En dan vervolgens het werkcollege natuurkunde. En schrik niet als het te moeilijk wordt, dat is onze bedoeling. En enkeling van jullie zal alle opgaven kunnen maken en het misschien niet moeilijk vinden, maar de bedoeling is dat heel veel van jullie het op een gegeven moment echt moeilijk vinden. Dat is onze opzet, want alleen dan kan je ervaren hoe je reageert als het even tegen zit. Want ja, dat is een belangrijke vraag die je moet beantwoorden om een gevoel te krijgen of deze opleiding bij je past of niet. Op die manier hebben we dit programma in elkaar gezet en we hopen dat jij een goed antwoord kan krijgen op deze vragen voor jezelf. Dan nog iets heel belangrijks, en dat is dat ik alvast wil wijzen op de studieadviseur. We hebben 2 studieadviseurs, dat zijn geen docenten, ze geven je geen vakken, maar dat zijn mensen die jullie helpen met jullie studie en dan veel meer op persoonlijk vlak. Alles wat je met de studieadviseur bespreekt is persoonlijk en zal de studieadviseur met niemand anders delen. Altijd in goed vertrouwen. Die mensen kunnen jullie bijvoorbeeld heel goed helpen bij persoonlijke omstandigheden die voor jou gelden. Je kan je misschien niet 40 uur per week op de studie focussen, omdat er andere dingen zijn in je leven die op dat moment heel veel aandacht en energie van je vergen. Dat is iets wat je gewoon altijd als zoiets gebeurt even met de studieadviseur moet bespreken. En het liefst zo kort mogelijk op het moment dat dat daadwerkelijk gebeurt. De studieadviseur kan je dan helpen, met planningen en ook met voorzieningen als dat nodig is. En ook algemene voorzieningen. Hè? Je moet denken bijvoorbeeld aan dat je op de middelbare school altijd extra tijd kreeg voor tentamens, zodat je een half uurtje langer kreeg dan andere studenten. Als dat op de middelbare school zo kon, dan kan dat misschien op de universiteit ook. En dan kan je dat hier gewoon aanvragen. Maar het kan alleen als je de studieadviseur gesproken hebt. Die heeft de sleutel in handen om dit soort dingen mogelijk te maken en niemand anders. Studieadviseur is een hele belangrijke partner voor je tijdens je studie. Dat wilde ik je vertellen. Ik wens jullie heel veel plezier met het maken van deze online module. En dan hoop ik dat als jullie dat af hebben, dat je het naar je zin gehad hebt, dat je het leuk vindt, dat je ook daadwerkelijk voor de opleiding komt. En dan zullen we voor de zomer, vlak voordat jullie de eindexamencijfers bekendgemaakt worden, zullen we hier een dag op de campus organiseren voor iedereen. Die is vrijwillig. En dan kan je met mij en met elkaar kennis komen maken. Ik kijk er nu al naar uit om jullie dan allemaal te leren kennen. Tot dan en veel plezier met de studiekeuzecheck. Hoi!